Die internationale schuldencrisis van ons, daar zijn we al ver gevorderd. Met onze schuldeisers, door afspraken te maken. Maar al deze afspraken zijn gekoppeld uiteindelijk aan het resultaat van wat wij met IMF als resultaat bereiken, samenwerking bereiken, akkoord bereiken. En het overleg is geweest afgelopen week in Glasgow, waar de managing director van IMF persoonlijk is afgereisd. En heeft overleg gehad met ons, met mij als president, hard to hard, one-on-one, rechtstreeks. Maar waarbij we onze standpunten kenbaar gemaakt hebben. Maar we hebben zeker ons standpunt kenbaar gemaakt, IMF. 6 maanden geleden had je ons al gevraagd deze prior action in place te brengen. En daarna zou IMF inkomen. En we hebben het gedaan 6 maanden geleden. En na 6 maanden is IMF nog niet aan boord. En dat heeft zware impact naar onze samenleving. En dat heeft hele zware impact naar onze burgers die offers brengen. Omdat het hele programma nu op onze eigen kracht uitgevoerd wordt. Terwijl de afspraak was, het zou uitgevoerd worden met financiële injectie van IMF, financiële injectie van IDB en financiële injectie van World Bank. En we zijn nu alleen die we uitvoeren. Gelukkig goed gesprek, heel goed gesprek, vertrouwen, uitstralend, commitment, maar ook leiderschap tonend, waarbij zij uiteindelijk gezegd heeft, ja, we gaan nu naar die approval board. The coming days, coming weeks, nee, eerst zei ze coming weeks, onze delegatie zei coming days. En hopelijk is het, wordt het inderdaad coming days. Dat daar gebracht wordt. IDB, daar hebben we vorig maand gesprek gehad in New York. En eergisteren heeft hij hun commitment gelezen. 450 miljoen. De Wereldbank is 2 weken geleden gekomen hier. Binnenkort hoort hij ook hun commitment. Step by step komen we. Natuurlijk is het vertraagd. Natuurlijk is hierdoor het traject vertraagd. Dat onderkennen we, dat beseffen we. Maar we plegen nog overleg om die inhaalslag te maken. Dan hebben we ruim 1,5 miljard US dollar voor de komende 3 jaartjes. Om het land te ontwikkelen. En daar moet u een bij.